lang. Positie zo uit elkaar. En dan staan. Oké, we gaan 2 keer. Voor de benen. En je strekt een beetje naar achter. Niet heel veel. Een stukje strekken. En weer door je benen. Af, af. 1, 2. Hoog, hoog. 1, 2. Goed even gaan drukken, hè. Twee keer. Afstrekken de laatste. En afsparen. Oké. Het is een beetje onhandig, maar eigenlijk hoort het ook wel weer bij de bootcamp. Normaal doe ik deze oefening, wat ik nu doe, een beetje op grasveld. Maar we doen nou hier, het is zand, dus op zich maakt niet veel uit. We gaan beginnen op je handen steunen. Goed je buikspieren aanspannen en je rug recht houden. Dus niet dit, geen wichtbaan en ook geen hangbrug. Dit noem ik een hangbrug. Strak. Oppas op, lopen. Hallo. We gaan beginnen. En om en om. Je knie naar je schoudertje brengen. Dus om en om. Schuine beweging maken. Buikspieren aanspannen. Dat is goed. Ja, kom aan. Ja. 1, 2. Ja, dat is goed. De film draait, jongens, let op hè.